Hey, ik ben nog helemaal niet vrolijk, Trudy. Wat is er? Ik kom mee van het belastingkantoor. Ach, en? Ik ben toonloos. Nee. Ik moet een stapje terug doen. Misschien wel twee stapjes. Ik heb geen zin. Ik heb misschien nog twee gulden over. Twee guldentjes voor een borreltje. Dat is alles nog. Ze hebben mijn huid gekleed daar. Ik heb niks meer. Ik heb één grote ontroering in mijn voering. Niks meer. Dat is duidelijk. Je krijgt van mij een borrel. Ja. Sorry dat ik jou niks aan kan bieden, maar niks meer in de voering. Nico, dit geeft niks. Ja. Kijk eens. Kijk een borreltje voor je. Zie ik het goed? Is dat Nico? Heb je papegaai gekocht? Ja, kerel. Hoe gaat het ermee? Oh, Arie. Hoe gaat het met mij? Nou, niet zo bezig. Ik sta net te vertellen. Ik kom net van een belastingkantoor. Oh. Je ziet de voering. Ja, wat leuk. Al ontroering. Jongen. Ja, drink wat van me. Oh, van jou. Oh, nee, je hebt dan wat. Nou, dat wacht je. Even. Dan doe ik dat rondje met jou mee. Nee. En dan is de tweede rondje van mij. Nee, je begrijpt het niet. Kijk dan, trouwens toch. Een whisky voor Nico. Nee, hij maakt gek. Nee, dat kan je luisteren. Ik kom net van het belastingkantoor. Ja, dat is jou. Ach, kijk nou, Nico. Nobele nipper. Ja. Nico, hoe gaat het ermee, jongen? Nou, het gaat helemaal niet goed. Ik kom net van het belastingkantoor. Maak niet uit, beste kerel. Kraak een kelkje met ons. Doe een vaasje. Nee, wacht even. Nee, jullie moeten op je beurt wachten. Nou, nee. Eerst geeft Nico en daarna komt eerst nog een rondje van mij. En dan luister, gewoon nee, ik begrijp het niet. Ik heb geen startlijst. Neem nou rustig wat van jezelf. Hè? Dat vind ik volgens iedereen voor zichzelf. Sorry Nico. Ik zou het ook niet leuk vinden als een vriend zelf zijn bordje ging betalen als ik net aan het geven was. Nee, we drinken graag iets van jou. Ja, wij zouden een goede vriend als jij niet graag willen beleden. Beleden mij lekker. Hey, jongens, hey, beleden. Ons lekker over de heen. Kom maar. Hey, met z'n allen. Kom maar. Volledig, hè? Pils? Whisky? Whisky? Ja, zeker. Jongens, luister nou. Kijk nou naar de voering. Kijk nou naar de voering. Zeg, Nico, vertel eens even. Ga je er nog op uit van de zomer? Ga je er nog op uit van de zomer? Kijk nou naar de voering. Dan ga ik er niet meer uit, jongen. Kijk eens. Alsjeblieft. Zo, oh, daar staat nog een oud borreltje. Zet er even een verse naast van Nico. Nou, niet zo best. Ik kom net van het belastingkantoor. Wat ik heb zie jij er vrolijk uit? Ja, daar heb ik ook alle reden voor. Oh, ja? Jij hebt 10.000 gulden gewonnen in de loterij. Gefeliciteerd. 10.000 gulden. Dus, wat drinken jullie van? Ik zou zeggen, het is nog maar een whisky. En Nico, wat drink je? Oh, je bent aan de borrel, zie ik. Ben ik ook aan de weer 10.000 gulden. Vier whisky. Ik neem een whiskytje van Nico en neem zelf ook wat. Nee, dan neem ik een lekker flaske jakje. Kijk, bijvoorbeeld jongen, nou. Jongen, wat ben jij toch een geluksvogel, hè? Nee. Ja. En wat ga je met al dat geld doen? Ja, nou, het eerste geld dat moet uitgegeven worden aan meubeltjes, denk ik. Ja, want thuis zakken we bijna door het bankstel. Ja, dat zal wel, jongen. Dan weet ik, hallo, even dimmen. Ja. Hele leuk, hè, over, omdat hij zegt, van dat boomstaal, hè. Opletten, je zegt van dan kun je mee weg. Over dat bankstel, hè? Dan kun je zeggen, als iemand dat zegt, heb ik toch wel eens dat iemand zegt over zo als jij nou van dat bankstel. En dan zeg jij gelijk hoekst eroverheen. Nou, als je dan hier vast begint met doorzakken, dan heb je er thuis niet zoveel moeite mee. Begrijp je? Omdat je dus als je in een café staat. Dat je toch de... Proost, hè? Ja, ga zo zijn. Ja, dat is jongens, jullie willen me wel excuseren, hè? Want ik moet snel naar huis om het goede nieuws te vertellen. Ja. Trudy, hoeveel krijg je van me? Eens even kijken, 4 whisky en cognac, dat is 24 gulden. Ja, 24. Sorry hoor, maar ik heb niet kleiner dan een rode. Ja, betaald met Duits. Dan is het nooit gezien. Maar dit kan ik niet wisselen. Dat kan je niet wisselen, nee, dat begrijp ik nog wel. Natuurlijk. Oh, Nico, geef jij even een geldje aan Trudy, dan drinken we morgen dubbele op mijn kop. Dat gaat niet. Ja, dat is goed geregeld. Nee. Jongens, doei! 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 Hey, jongens.
onze nieuwe gokkaas. Ja. Hé, hey Nico, nou, is een piekje. Een piekje, kijk nou even naar mijn voer. Ja, nee, ja, je bent nog wel een piekje. Tonijn is helemaal misschien heen, heb ik mazzel. Ja, misschien. En, oh, Natuurlijk, natuurlijk, dat ken ik ook, mijn laatste gulden. Ik heb er nog één, dan ben ik helemaal los. Daar gaat hij. Hoppa, kom op nou, werk mee. Doe me een lol. Kijk even, drie sinaasappels. Ik ben rijk. Oh, oh no. Oh, God.